Deze highlights worden u aangeboden door Takeaway.com. Officiële sponsor van de UEFA Champions League. Over de linkerkant komt Perisic en Lautaro wil hem ineens overnemen, maar dat kwam er niet van. En dan Dumfries, het is een pogingje, een bal tussen de palen. Corner Arnold, Van Dijk kopt. Maar dat is een makkelijke vangbal voor Handanovic, hij had wel de ruimte om dat te doen, kroop achter de bal. Arnold, en tegen de lat gekopt. Was het Fabinho die het deed? Nee, Matip. Het los uit het hoofd zou ik bijna zeggen, maar dat bestaat niet, denk ik, die uitdrukking. Nee. En nu wel Ho van Dijk ernaast. Dat laat hij niet gauw liggen, maar aangeraakt nog. Drie keer in scheepsrecht, denk ze ook bij Liverpool, handen op elkaar. Ja, weer hij en helemaal vrij. Skriniar nog ertussen, denk ik. Ja. Een gekke trap, dat is misschien het moment om dat te doen op een 5 minuten van de rust. Voilà. Ja. En Becker moet hem redden. Goeie save nodig hoor, want die had nog een verraderlijke stuiter. Arnold. Ja, geweldig hoor. Geweldige vrije trap. Handanovic, ik weet niet of er nog wat bij gekund. Kunnen we in de herhaling misschien bekijken. Daar komt hij. En Sanchez kopt. En buitenspel. Dat is ook slordig. Van Dijk, Fabinho. Nu houden ze Inter op eigen helft. En daar is Jota. En Handanovic, Salah. Oh, de paal. Wat een misser van Salah. Een gemaakte goal. Maar hij wilde hem echt wel buiten bereik leggen van iedereen. En dus in het hoekje. Balletje voor Brozovic van Bastoni, die mee opschuift. Daar is Sanchez, laat hem lopen. Martinez, dit is de kans op de trappen. En daarnaast, aangeraakt nog, zegt hij. Wat een kans toch. Dat is toch gewoon matig afgewerkt. Ja, natuurlijk. Maar wat denk je ook van meegeven aan Dumfries? Nog een keer breed, Peter. Ja, bal weer onderschept door Perisic. Snel gevoetbald, Sanchez. Lautaro, fantastische goal! Daar is de goal van Inter! Ja, hij moest het een keer doen. En wat toch een moeilijker positie leek. Diepe minuten en nu wel. Wat een fenomenale streep. Lautaro Martinez en die van Inter gaan meteen rechtop zitten. Want Inter nu ineens op 1 doelpuntje van verlengingen. Kijk, hier is Sanchez. Ai, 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 Sanchez. Ai, de gele kaart komt eraan en dat is de rode. Dat is pech voor Sanchez. Te hevig, daar straks al en nu weer. Van Dijk kopt autoriteit. Mané pikt op. Zoekt Salah en Salah maakt het af. Nee, opnieuw de paal. Opnieuw de paal. En nu wel goed gedaan. 3 keer dus het kader al voor Liverpool.
Hij nam hem ineens. Knap gedaan. Andonovic geklopt. De goden zijn vooralsnog met hem. De hoekschop van Robertson. Ja, die valt tegen de nieuwe man aan, Vecino. Arnold, Mané wacht voor de goal. De voorzet komt. Diaz, nu dan toch. Nee, erover. Oh, nog erover. Deze highlights werden nu aangeboden door Takeaway.com. Officiële sponsor van de UEFA Champions League.